Welkom bij Vastelovend Samen. Het vastelovensprogramma van Delta Limburg. Met Ralf Wolters. Carmen Lennarts. Carmen, we staan voor je. Ja, voor de donderie. En wat gaan we doen? Ja, we gaan weer beginnen. Volgende week is het programma Vastelovend Samen. Dat klopt inderdaad. En heb je geen ideeën? Ja, we nodigen alle prinsen, jeugdprinsen en koninginnen van heel Remun uit. Dat snap ik. Maar die moeten verwachten dat te doen. Heb ze een idee? Jazeker. Ik denk dat we die prinsen die adjudant eens moeten laten verwinnen. Dat vind ik een goed plan. Ik denk dat we die moeten laten kelner racen met een dienblad met beer. Gewoon voor. Zeg, en die koninginnen dan? Wat zullen we die laten doen? Ik weet het. Heel Remun bakt. Dus laten we die vrouw maar eens een keer cupcakes laten opmaken of zo. Lijkt dat gaat? Lijkt me chic, inderdaad. Dan als laatste nog de jeugdprinsen. Die zijn helemaal fan van Michael van Gerwen en die willen allemaal dachten. Dus ik denk dat we die maar het moeten laten dachten. Dat gaan we doen. Mensen, kom hier kijken naar Vastelovend Samen. 26 januari in de Donderie van 11 tot 4. Met Ralf Wolters En Carmen Lennarts. Schone Vastelovend.